Jaarlijks worden in Limburg zo'n 750 mensen getroffen door een plotse hartstilstand. Dat is meer dan in de rest van Nederland. In Mijn Limburgs Hart gaan Limburgse cardiologen op bezoek bij hun patiënten. Hoe gaat het nu? Heeft de hartstilstand hun leven veranderd? En hoe is het als je ineens hartpatiënt bent? Ik wandel, ik geniet, ik probeer alles eruit te halen en ik waardeer het leven heel erg nu. Ik ben Monique Hoogse-Botterwijk en ik kom uit Mechelen. Ik ben 67 jaar en ik heb het long-QT-syndroom. En dat is een hartritmestoornis door een genetische afwijking. Ik had klachten, je wordt niet goed, je lijkt of je wegvalt. En op een gegeven moment viel ik ook weg. Dus ik viel elke keer om. Heel beangstigend is dat. Ik raakte er toch ook wel een beetje depressief van. En wat is er aan de hand? En ja, ik kon er niks vinden. Dan zal het wel epileptische aanvallen zijn. Hè? Dus daar heb ik medicijnen voor gekregen, voor de epileptische aanvallen. Maar het hielp eigenlijk niet. Het kwam toch steeds weer terug. Mijn dochter had dezelfde klachten. Daar was het op een gegeven moment ernstiger bij. Die belandde in het ziekenhuis met een hartstilstand. En toen zijn ze eigenlijk tot de ontdekking gekomen dat het dus helemaal niet neurologisch was, maar dat het hartritmestoornissen waren. En genetisch werd toen geconstateerd. Ja, en toen zijn ze erachter gekomen dat ik dezelfde aandoening heb als mijn dochter. En toen is dat balletje gaan rollen. Mijn naam is Rachel Terbekke. Ik ben cardioloog, elektrofysioloog en gespecialiseerd in erfelijke hartaandoeningen. Ja, Monique is de moeder van een dame die een aantal keer gereanimeerd is, een jonge vrouw. En in het kader van de familiescreening, omdat we dachten dat een erfelijk probleem zou kunnen zijn, hebben we Monique ook onderzocht. En het schrijnende bij Monique was dat zij eigenlijk al jarenlang behandeld werd voor epilepsie, vermeende epilepsie, maar dat bleek achteraf een ernstige ritmestoornis te zijn, waardoor ze continu flauw viel. Ja, bij de worm. Ja, bij de worm. Ja, Monique is samen met twee andere grote families, vallen de drie families binnen de wormpopulatie. Dat wil zeggen dat die mensen allemaal precies datzelfde genetische foutje op hun DNA hebben. En toen wij dat aanvankelijk op het spoor kwamen, dachten wij, zou dat dan toch niet familie zijn van elkaar? En via genealogisch onderzoek hebben we dus kunnen aantonen dat er een gemeenschappelijke voorouder is, een founder, die heel die families aan elkaar koppelt en waar dat foutje begonnen is, lang geleden. En we denken dat het nu zo'n 18 generaties oud is, dat foutje. En dat er nog veel meer mensen zijn, zoals Monique, die risico lopen om zo'n plotselinge hartstilstand te krijgen, die we ook nog niet in beeld hebben. En binnen de wormstudie proberen we natuurlijk die mensen op te sporen en preventief te kunnen behandelen. Wel lekker. Als ik weer zo'n aanval kreeg, moest ik er een kastje op zetten. En zo hebben ze ontdekt dat het bij mij ook echt een hartritmestoornis is. En toen heb ik die ICD gekregen. Het is hartstikke warm, ja. Ja, het is best lekker, ja. In oktober heb ik in mijn slaap ook een hartstilstand gehad en hij heeft me dus gered. Oh, dat is mooi. Ja, ik vind toch dat je veel eerder, als je een signaal krijgt, veel eerder naar de arts moet gaan. Het kan zomaar toch ernstiger zijn dan dat je zelf denkt. En dat besef ik me nu pas eigenlijk, ja. Hij is enthousiast, hè? Ik waardeer het leven heel erg nu. Dat ik denk van, het had zomaar heel anders kunnen aflopen. Hè. En dat, daar heb ik, daar denk, ik ben veel bewuster met alles bezig. Ja. Met uw financiële steun en Hart- en Vaatonderzoek Fonds Limburg steunt u de generaties van nu en morgen. U steunt ons toch ook? Geef vanuit uw Limburgs hart.